And now the arena is back to normal again. Hey! Okay, who is it? I think Yveske. En nog wat leren.
Heel braaf. Zo, hè. Zo. Ik denk een boord. Ik heb er eentje ook zo leuk. Wow. Nou, is het mooi? Sally Zo hebben we dat. en Yvonne. En Elvis.
Yvonne Well, en Sally. very relaxed. For the first time. Niet zo ver. Nou, Silke kennen Sally. Okay, he don't mind at all. Hè, Elvis? En Vera? Oh. Hé, Rijntje.
sister again. Hey Elvis. Hello. Yeah. There she is again. Okay. Ja, dit is hem. Dit hier eerder. Jerk! Ik net omhoog. Ja. Tjerk!